Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er een man is opgepakt die premier Pisas bedreigde. Hij heeft zich afgelopen woensdagmiddag op het politiebureau van Almere in Nederland gemeld. En hij is daar gehoord als verdachte van het plaatsen van dreigementen aan het adres van de minister-president van Curaçao, Gilmar Pik Pisas. De man heeft tegenover de politie toegegeven dat hij deze berichten online heeft geplaatst en later weer heeft verwijderd. Hij beweert echter dat het niet zijn bedoeling was om te dreigen en ontkent dat hij de minister-president wilde bedreigen. Hij reageerde op berichten dat minister Silvania zou moeten aftreden. Daar was hij boos over en daarom schreef hij deze berichten aan de minister-president. De verdachte moet voor de politierechter verschijnen op 29 januari volgend jaar. Daarnaast heeft hij een gedragsaanwijzing gekregen. Hij mag geen contact opnemen met de minister-president, direct of indirect, via derden of via internet. Medewerkers overheid krijgen een voucher van 300 gulden. Kabinet Pisas 3 heeft gistermiddag aangekondigd dat alle overheidsmedewerkers aan het eind van het jaar een voucher ter waarde van 300 Caribische gulden zullen ontvangen. Dit als blijk van waardering voor hun toewijding en inzet voor het welzijn van het land. Vorige keer ging het om 150 gulden, dus het is veel meer geworden. Het is dubbel het bedrag geworden dat eerder de overheid had uitgekend. En het kabinet Pisas 3 bedankt hiermee alle overheidsmedewerkers, waaronder ambtenaren, leerkrachten en ander ondersteunend personeel. Projectteam legt illegale werkzaamheden stil. Het projectteam Toezicht en Handhaving kreeg gisterochtend een melding dat er met een graafmachine werd gewerkt op overheidsgrond in de wijk Mahuma. Het team ging er meteen naartoe en stopte de werkzaamheden waarbij grond werd uitgegraven voor een illegale fundering op overheidsterrein. De betrokkenen moesten het terrein terugbrengen naar de oorspronkelijke staat door de zogenaamde gleuven dicht te maken en ze mogen niet meer op het terrein terugkeren. Het projectteam zal blijven controleren. Vigor heeft al 8 miljoen gulden betaald. Dat zei minister-president Pik Pisas gisteren in het parlement. Hij gaf aan dat het bedrijf Vigor sinds 2024, december 2024, tot nu toe 8 miljoen heeft betaald in verband met de overeenkomst die is gesloten over de raffinaderij in Emma-stad en Bullenbaai. Vigor is op 1 december 2024 begonnen met het betalen van de huur en dat is in totaal 8 miljoen gulden geworden. De parlementariërs wilden weten of deze betalingen daadwerkelijk plaatsvinden en daarop werd bevestigd geantwoord. Controle multidisciplinair team. In de ochtenduren heeft het multidisciplinaire team bestaande uit ACOC, MEO, KPC, GMN, Milieu en Aqualectra verschillende controles uitgevoerd. Zo bezochten ze een auto wasseretten aan de Kaya Djembe. Daar bleken alle papieren in orde te zijn, maar zo troffen ze wel een werknemer aan zonder verblijfsvergunning. Naar de Kaya Tumburero was zich ook een garage, daar troffen ze de eigenaar niet aan. En ze bezochten een garage aan de Kaya Ernst August Gressman. De papieren waren in orde, maar de medewerkers van Aqualectra constateerden dat er sprake was van stroomdiefstal. Auto rijdt bijna in water. Dat gebeurde gisteren in de ochtenduren. Rukte de politie van Otrabanda met spoed uit naar het rifgebied om te reageren op een incident waarbij een auto gedeeltelijk in zee was beland. De bestuurder was onwel geworden achter het stuur en dat heeft uiteindelijk tot de situatie geleid. Ambulance werd opgeroepen om de man medische hulp te verlenen en er werd besloten de bestuurder naar het CMC te vervoeren en de auto werd weggetakeld. Grote hoeveelheid bijen bij Didoweg. Nou, eerder dit jaar waren er verschillende ernstige incidenten met bijen. Nu is het gelukkig enige tijd stilgebleven, maar de politie van Montaña moest gisteren naar de Didoweg om assistentie te verlenen, omdat er een melding was binnengekomen over een grote hoeveelheid bijen. Er werd een imker opgeroepen om ter plaatse te komen en de situatie met de bijen aan te pakken. En de imker ontdekte een emmer in het struikgewas waarin de bijen hun nest hadden gemaakt.
De situatie, het gebied is afgezet en de bijen zijn veilig meegenomen. Er wordt aangeraden dat iedereen alert blijft op dit soort situaties. Het is warm en de bijen kunnen op zoek gaan naar water. En dan kunnen ze zomaar tegen een inwoner van Curaçao aanlopen. Dus wees alert. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Vida te mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo consta na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue por the App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Politieke partijen zouden meer aandacht aan de BES-eilanden moeten besteden. Dat zegt de gezaghebber van Sint-Eustatius, mevrouw Alida Francis. Ze reageert daarmee over het opvallend lage aantal mensen dat op 29 oktober op Stesia is gaan stemmen. Maar 10% van de mensen is naar het stemhokje gegaan. Op Saba was dat 26%, op Bonaire 21%, dus het is laag. Volgens mevrouw Francis moeten de partijen in Nederland meer moeite doen om hun boodschap te laten horen in het Caribisch deel van het Koninkrijk. Daar wonen ook mensen, daar wonen ook Nederlanders. De politieke partijen zouden meer kunnen doen. Korte videoboodschap in het Engels. Informatie die voor een deel vertaald is en niet alleen maar in het Nederlands is van de politieke partijen, om op die manier de mensen er meer bij te betrekken. Want, zegt ze, de bewoners van bijvoorbeeld Stesia zijn normaal gesproken erg actief met verkiezingen. Bij lokale verkiezingen komt wel tot 85% daar naartoe, maar met de Nederlandse verkiezingen is er een gebrek aan informatie. En over de verkiezingen gesproken, we hebben natuurlijk gezien in Nederland is de D66 de grootste partij geworden. Op Curaçao, Aruba en Sint Maarten konden mensen via de briefstem hun stem uitbrengen. En op Curaçao is ook de D66 de grootste partij geworden. Van de bijna 1200 mensen die hun stem uitbrachten via het briefstemsysteem, hebben bijna 300 op D66 gestemd. Daarna kwam de VVD, de GroenLinks, PvdA, CDA en PVV. Dat zijn de 5 grootste partijen hier op Curaçao. Opvallend is dat daarna de 6e partij is Forum voor Democratie en de 7e is JA21. Dan gaan we naar Bonaire, want daar is een akkoord bereikt over de sanering van het BOPEC-terrein. Het is een mijlpaal, zo laten betrokkenen weten. En dat is bereikt door intensief overleg en een gezamenlijke inzet van het bestuurscollege, de curator en Curoil. Het bestuurscollege van Bonaire maakt met trots bekend dat de overname van het voormalige BOPEC-terrein door Curoil Bonaire Terminals op 30 oktober is geformaliseerd. Deze overdracht omvat de erfpacht en de start van een grootschalige sanering en is volgens het bestuurscollege een historische stap naar een duurzame en welvarende toekomst voor Bonaire. Het gaat onder meer over bodem- en grondwaterverontreinigingen die worden aangepakt. En er is een bedrag van 22 miljoen
euro uit de faillissementsboedel van Bopec geoormerkt om de sanering te financieren. Men is heel blij dat er uiteindelijk een akkoord is bereikt. En dan gaan we nog naar Curaçao, want het gebouw van het CTB, het toerismebureau, is in slechte staat. Verschillende werknemers van het CTB hebben zich tot extra gewend vanwege een situatie die zij als gevaarlijk beschouwen voor hun gezondheid en welzijn. Het gebouw van het CTB moet dringend gerenoveerd worden. En het lijkt erop dat de werknemers tijdelijk gehuisvest zullen worden in het WTC. Uit rapporten van de arbodienst, de brandweer en ROP blijkt dat het gebouw in een deplorabele staat verkeert. Er zijn ernstige scheuren en het achterste deel loopt gevaar om in te storten. De muren van de kelder en de pilaren onder het gebouw zijn allemaal gebarsten en er is nauwelijks nog beton over om de constructie te dragen. De scheuren in de muren zijn zo groot dat ongedierte van buiten naar binnen kan komen in de kantoren. Er zijn zelfs ramen waarvan het glas gebarsten is omdat het gebouw verzakt. De werknemers willen dat er zo snel mogelijk iets gebeurt hieraan. En dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want ja, Melissa heeft flink huisgehouden, ernstig huisgehouden in Jamaica en is daarna onder meer naar Haiti gegaan. Melissa is de zwaarste Atlantische orkaan in bijna een eeuw en heeft 30 doden in Haiti en 19 in Jamaica geëist, terwijl ook delen van Cuba in puin liggen. De omstandigheden op Bermuda zullen ook gaan verslechteren, omdat daar ook Melissa naartoe op weg is. Het zijn enorme dramatische verhalen over de verschillende eilanden die te maken hebben gekregen met Melissa. Onder meer kinderen, zijn 10 kinderen in Haiti doodgegaan. zijn onder meer 10 kinderen om het leven gekomen door hevige regenval in Haiti. En in Jamaica zijn er nu 19 mensen bevestigd, maar wordt er gevreesd dat er nog veel meer mensen zijn overleden. En ook in Cuba zijn verschillende mensen overleden. Er komt hulp uit Amerika, uit Engeland. Ook heeft de Salvadoriaanse president Nayib Bukele aangekondigd 3 vliegtuigen met humanitair hulp naar Jamaica te sturen. En het wordt allemaal nog in de gaten gehouden wat zich gaat afspelen. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. Dat doen we maandag weer en ik hoop dat u erbij bent. Tot ziens. Dag.